Groetnis van mijn zuster Aukje en haar man Rikkel op het Jernveen. Wij zitten hier in Dokkum. Wie dagen de groet nemen ons bij de mem. Ik wil graag groeten doen aan Anja Smit. Ja, ook graag even de groeten van vanuit het hele gezellige Dokkum. Van iedereen die we kennen. Ik wil graag iedereen de groet nemen van die hier in Dokkum is en die er een leuke dag van mij joh. We maken een rondrit door het mooie Friesland voor de eerste keer. En we moeten eerlijk zeggen, het bevalt ons heel goed. En ik moet zeggen, Dokkum valt zeer goed mee. Na Ginderlopen en Franeker gaat mijn voorkeur uit naar Dokkum. We komen zeker terug. Bedankt voor de gastvriendelijkheid hier. Groet aan Beppe. Groeten aan Beppe. De groet aan mijn moeder. Hi, ik ben Jill, groeten uit Dokkum en ik kom uit Rotterdam. Doei! Hallo allemaal, wij doen de groeten aan helemaal niemand, want wij zijn hier heel gelukkig en wij vermaken ons hier prima in Dokkum. Doei! De groeten uit Dokkum! Nou, wij komen uit Brabant, Den Bosch. We zijn nu een aantal weken in Friesland. Het is eigenlijk ons jaarlijks bezoekje. En we hebben het altijd ontzettend leuk. Het is jammer dat het dit jaar een beetje verregend is. Maar we hebben toch een heel gezellige tijd hier gehad. En ik wens Dokkum heel veel plezier. We willen graag de groetjes even doen uit het mooie Dokkum. Om Mike Visser uit Wisselerheide. Hallo Dokkum en de groeten aan jullie allemaal. Ik doe de groeten aan iedereen in de hele West-Rijn en ik zou zeggen, kom naar Dokkum, want het is je beren gezellig. De groeten uit Dokkum! Ik wil even de groeten doen aan mijn zuster. Ik verkeersregelaar en die staat een handje verderop bij de Bregen. Meestal ben ik de Gero op pad, maar je wordt huis weer scheiden, dus bij deze. De groeten aan mijn zuster. De groeten van uw Dokkum, iedereen die dat jet en shirt. Ik zou zeggen, kom al hier gezellig naar Dokkum, de binnenstad. Hier is een prachtige mooie markt, even met die live muziek. En wie staan hier van Nossa, bij de leukste winkel hier van Friesland. Ik zou zeggen, jo, ben welkom. Wij doen de groeten uit Dokkum. En wij komen zelf uit met Aldum. Iedereen de groeten en een hele fijne dag. Ik doe aan iedereen de groeten bij u in de buurt. Dat is de Westrijn, de Bosk, de Heide en Kallebersweg. Goedemiddag, ik wil de groeten doen aan mijn lieve vrouw, vriendin Marianne Otter. Schat, ik hou van je. Groeten aan mijn buurman. Groetjes uit Hoeilaert. En volgende week zijn truivenfeesten. Hoeilaert. Dan kunnen jullie naar Hoeilaert komen. Voilà. Ik doe de groeten even aan mijn zoon in Den Helder, Timer en alle vrienden en vriendinnen en Wietse. Ja, ik wil even de groeten aan mijn zwan, want dat is een goede zaak. Ritse en Wiet en Jesse. En het is prachtig in Dokkum en tot volgend jaar.